aanbid ik u. Heilige God, ik zing mijn loflied nu, met diep ontzag voor u. Zitten. Soms komt er een moment dat je God aan het prijzen bent en dan kom je op zo'n punt waar je eigenlijk alleen maar in hem wil baden. Je beseft dat je daar helemaal niet voor hoeft te doen, want je bent er al. Daarvoor wil ik u danken, God. Dat dat punt bestaat. Het einde van onszelf. Een plek waar we met u mogen verenigen. In harmonie. En in dat moment voelt het even alsof alles in harmonie is. Onze gedachten zijn gestopt. Er is geen pijn in ons lichaam, er is een bepaalde rust. We ervaren uw aanwezigheid zo erbij. Dank u, Jezus, daarvoor. Dank u, Heer, dat uw arm uitgestrekt is naar elk van ons. En Heer, u heeft een krachtige arm, Heer. En uw arm is uitgestrekt naar ons. Wij mogen die arm vastpakken, die hand vastpakken. Heer, en u bekrachtigt ons. Dank u wel. Dat is mooi dat God aan elk van ons... We hebben allemaal vanmorgen deze gehad. Dus pak hem even bij. Heb je het niet gehad? Oh, oké. Ja, niet voor mij. Iedereen heeft het. Vertrouwen. Het mooie van Gods vertrouwen is dat hij het aan jou geeft zonder dat je het eerst verdiend hebt. Dit is een scepter die je nu in je handen hebt. En God heeft aan elke man. En vrouw, ik ga nu, jullie mogen niet lekker mee met datgene wat over mannen gaat. Maar God heeft aan elke man een scepter gegeven. Om regie uit te oefenen. Om te heersen. Om krachtig op te treden. En het aparte is in Gods schepping dat God deze scepter aan elke man geeft. En dat hij daarin nooit direct terugneemt wat hij heeft gegeven, ook als het misbruikt wordt. Zo ver gaat het vertrouwen van de Heer, zelfs als er misbruik is, dat God niet in één keer al die krachten wegneemt, fysieke kracht, mentale kracht wegneemt. Hij laat het vaak bestaan. En dan gaan we vanmorgen eerst bij stilstaan. Hoe mannen misbruik maken van het vertrouwen dat God heeft gegeven aan jou en aan jouw vader. En vervolgens dat helemaal geëscaleerd is, maar nog steeds heb je die staf, die scepter heb je te pakken. Hij is van goud, maar je hebt geleerd om ermee te slaan in plaats van ermee te leiden. En een van de meest heftige voorbeelden in de Bijbel
gaat over de farao van Egypte. En pak je Bijbel erbij. De farao van Egypte. Geloof me, veel erger dan hem kom je ongeveer niet tegen in het Oude Testament. Hij is de belichaming van het kwaad. En wat heeft hij in zijn rechterhand? Een scepter. Exodus mag je mee gaan zoeken. Het meest vergaande kwaad vind je in hoofdstuk 1 van Exodus, vers 15. Bovendien zei de koning van Egypte, ik noem hem vervolgens even de farao, tegen de vroedvrouwen, de Hebreeuwse vrouw van wie de naam Sifra was en de andere Pua. Hij zei, hoofdstuk 1 vers 16. Als u de Hebreeuwse vrouwen bij het bevallen helpt en u let op de stenen stoel, dan moet u, als het een zoon is, hem doden. Maar als het een dochter is, mag ze blijven leven. Deze farao had een scepter in zijn hand en hij gebruikte zijn macht om te doden. En God, het veranderen van dit verhaal is dat God zegt in zijn woord dat hij elke koning, elke machthebber op een bepaalde plaats heeft gebracht. Begrijp God niet verkeerd. Hij bedoelt daar niet mee dat hij het gedrag goedkeurt. Kijk maar hoe het verhaal verder gaat met de farao. De farao gaat ten onder niet aan zijn positie, maar aan zijn gedrag. En ik zie nu mannen, ik zie jou voor me zitten. En ik ken andere mannen en vrienden. En die zijn zo in hun hart van twee dingen spelen vaak in hun hart. Ten eerste, dat ze niet bereid zijn om de scepter van God aan te pakken. Dat ze er bang voor zijn. En ten tweede zie ik dat die mannen vaak niet geleerd hebben om volwassen geestelijke autoriteit te pakken. Maar wat ze doen, ze rennen ervoor weg. En wat gebeurt er dan? Ze zetten een vrouw te kijken. Want ja, die vrouw moet het in één keer gaan doen. Maar waar hebben wij als mannen geleerd om deze scepter te pakken? En heel vaak hebben wij nooit momenten genomen om door het woord heen te gaan zeggen: Heer, wat betekent het als man om gezag te dragen? Zoals u dat zei in Genesis, heerst over de aarde. Wij weten, als ik aan jou vraag, wat is een kenmerk van autoriteit in de eerste 3 hoofdstukken? Nee, laat ik anders zeggen. Als ik aan jou vraag, waar gaan de eerste 3 hoofdstukken van Genesis over? Ja, zo, iedereen weet dat. Maar als ik aan jou dan vraag als man, waar is een kenmerk van autoriteit wat Adam al gehad heeft in de eerste 3 hoofdstukken van Genesis? Dan denk ik dat het heel snel stilvalt. Ja, hij moest heersen, hij moest talrijk worden. Ja, ik weet niet hoe het zit met seksualiteit, maar dat is vaak een liefde die samengaat. Dat is niet een slaan met je scepter van vrouwen nu liggen, we moeten talrijk worden. Tuurlijk is dat niet zo. Maar waar zit nu die autoriteit? Die autoriteit van Adam is dat hij namen mocht geven aan de dieren die voorbij kwamen. Maar niet alleen aan de dieren, toen hij zijn vrouw voor het eerst zag. Toen raakte het zijn hart, want daar verlangde hij naar. En toen noemde hij haar Eva. Het noemen van namen is een onderdeel van de autoriteit die God jou heeft gegeven. Dat weten heel veel christenen niet. Daar zijn ze niet van bewust. Gaan we straks wat verder op in. Eerst die slechterik, die farao. Weet je, ik ga gewoon lekker dit stukje lezen. Oké, de farao. Dus dat was echt een slechte jongen. Al die kinderen moesten vermoorden voor al die jongetjes. Als je kijkt naar je eigen vader, dan heel veel mannen zeggen, nou, mijn vader was niet het beste voorbeeld van leiderschap. Ik denk dat heel veel mannen elkaar kunnen vinden op dat vlak. En dat is vervelend. Weet je, onze vaders hebben ons veel aangedaan, een slecht voorbeeld gegeven, veelal. Ik ben opgegroeid met een goede vader, maar dat is vaak uitzonderlijk. Ik dank mijn vader, de Heer, ik dank mijn hemelse vader voor mijn aardse vader. Maar ik heb ook dingen van mijn vader gezien die niet klopten. Mijn vader had soms ook wat losse handjes. Maar op het moment dat hij een tikje gaf, was het, ja, zeker toen ik wat ouder werd, toen waren we met eten en ik, ja, was het niet altijd aardig, zo gaat het vaak. En mijn broertjes trouwens ook niet, maar dan gaf hij een flinke draai in de oren, maar wel zo hard, en je zag hem aankomen, dan moest je rennen met je hoofd, anders had je in je bord. Weet je wel, dan zat best wel wat kracht achter.
Ja, en ik merk het bij mezelf ook. Als je dan boos wordt, weet je wel, dan uit je dat in je lichaam. Geen enkele vader wil zijn kind echt slaan of een flinke tik. Dat zit niet in ons hart. Maar soms is er iets in ons wat zo krachtig is, waar we gewoon niet mee moeten leren om daar goed mee om te gaan. Of het nou richting kinderen is, of je vrouw, welke vorm van verbaal of non-verbaal geweld. We zijn soms net als die farao die een scepter heeft gegeven, maar niet heeft geleerd om te zegenen, maar om te slaan en om kapot te maken. Maar in elk hart van een man heeft God in nature gelegd, en jij kent het in je eigen hart, dat je wilt bouwen. Elk van de jongens die tegenkomt, uitzonderingen dagen later, die zijn bezig met Lego, met Duplo. Wat doen ze dan? Ze gaan niet spelen, maar ze gaan bouwen. Als jij groot wordt als vader, dan ga je ook een beetje kinderen een beetje spelen. Maar wat wil je? Je wil je gezin opbouwen. Je wil ze opbouwen in het geloof, opbouwen in zelfstandigheid, in identiteit. Maar wat wij hebben geleerd, omdat we te weinig mee bezig zijn met autoriteit. We hebben gekeken, noodgedwongen naar onze vaders gedrag. En dan hebben we hooguit kunnen zeggen, ik accepteer het niet. En op het moment dat je het accepteert, dan is er iets moois gelegd in die relatie. Want dan kun je doorgaan. Op het moment dat je iets niet accepteert, dan zeggen heel veel mannen, ik ga, let op, of je het bij jezelf herkent, dit, zoals mijn vader dit doet, zo zal ik het zelf nooit doen. Dat klinkt heel vroom. Dat is geboren mannen uit een hart waarin je zegt, ik wil het beste voor mijn gezin. Ik snap dat. Maar je schiet er niks mee op, behalve dat je iets niet gaat doen. En veel van die mannen gaan uiteindelijk precies doen wat ze hebben gezegd dat ze niet zullen doen. Waarom? Ze hebben niet geleerd om de waarheid van God daarvoor in de plaats te brengen. En dat gaat vanmorgen wel gebeuren. Amen. Maar eerst nog een stapje dieper, jongens. Eerst nog een stapje dieper. Deze staf, weet je, is het beeld van slecht leiderschap. Nee, ja, het is het beeld van slecht leiderschap op dit moment. Weet je, dit leiderschap van de farao is dat hij aangeeft wat hij wil. Dat hij vertelt hoe het moet. Ik heb een heel lijstje gemaakt. Dit is een vorm van leiderschap waar het gaat om, je delegeert het, maar vervolgens pak je het terug en ga je het zelf opknappen. Dit is een vorm van leiderschap waar het gaat over prestatie. Want deze farao was bang voor de Hebreeuwse jongetjes. En daarom moest er in die cultuur gewerkt worden. Dit is een staf zoals hij op dit moment is, heel mooi, maar gebruikt door zo'n farao, soms door onszelf door te onderdrukken. Een afstrafcultuur. Weet je, als het niet goed is, dan krijg je straf. Hoeveel van ons hebben niet meegemaakt in je eigen gezin, dat je vader keek niet naar wie je was, maar hoeveel je gepresteerd hebt. Dat is een afstrafcultuur. Wat doet deze farao in de Bijbel? Hij straft af het gedrag. Wat mag wel, wat mag niet. En dan wordt het verleden wordt dan gebruikt als een staf om mee te slaan. Weet je, of zo'n prestatiecultuur van je moet altijd je best doen. En als je goed hebt gepresteerd, dan heeft je vader een keer aandacht voor je. Dat herken ik voor mezelf ook. Weet je wel, in mijn eigen gedrag naar mijn zoon. Maar ook, ik kijk hem terug en ja, dat heeft mijn vader ook. En ik ben dan nu bij de Heer aan het neerleggen. We zijn allemaal aan het groeien hierin. Of dat je een taalgebruik hebt waar heel veel in moet. Vaak zijn we er niet eens bewust van. Hey, je moet dit even doen. Of dat je tegen iemand zegt, je moet dat even doen. Moeten. En heel vaak is datgene wat je naar de buitenkant. Een verinnerlijkte waarheid. Jij moet van jezelf heel veel. En als jij heel veel van jezelf moet, vertel ik je, dan is die scepter niet alleen zwaar naar de buitenkant. Maar is die scepter ook aan het snijden en het zwaaien naar binnen. Want jij moet en je zet jezelf onder een juk. Sterker nog, op het moment dat je dat doet, kun je het moeten heiligen in Jezus' naam. Weet je, maar de genade schrijf je niet M-O-E-T-E-N, moeten. Nee, genade is datgene wat je ontvangt, waar je vervolgens kostbaar mee omgaat. En moeten is een nieuwe cel die je voor jezelf kan doen, is zelfambitie, waarin je de Heer Jezus in het oog hebt, maar vervolgens buitenschuift uit je eigen leven. Dat is een prestatiecultuur, ook in de kerk. Weet je, als je deze staf hebt, dan, dit is een leuke, dan wil je niet alleen het beste voor je kinderen, maar je vertelt zo precies wat het beste is. Maar deze staf, die wij gehad hebben van de Heer,
die we zo vaak gebruikt hebben voor misbruik, gaat vanmorgen spreken op een andere manier. Wij zijn gewend om hiermee te gaan. Maar wat we zo vaak hebben geleerd, is om leiderschapsgedrag uit te oefenen. Maar vanmorgen gaat het niet om het gedrag, maar het gaat om je identiteit. Man, het is tijd om dieper te gaan. Pak hem uit. Maak hem kapot. Pak hem uit. Wat zit erin? Ja, zo mooi gemaakt. Ik voel me net meer een knutselvoorganger dan een echte voorganger. Pak diegene die me zo wel kapot heeft gemaakt. Ja, dat is goed ingepakt, hè? Net een uurtje hout omhoog. Gebruik je tanden. Gebruik elkaar. Trouwens, ik ben benieuwd waar wat zit er dan in. Deze jongen zit erin. Elke man. Ja, je bent nog bezig. Ik zal even, ja, vel maar rustig door hoor. Er zit iets in. Ja, dat is een stukje karton. Dat kun je weggooien. Er zit een stift in. Want wat we willen, is dat onze kinderen naar ons toe komen, onze vrienden. Niet alleen als ze iets goed hebben gedaan, maar ook als ze hun hart willen delen als het niet goed is gegaan. Dat is het hart wat wij hebben. De scepter, ik bouw maar lekker door. De scepter die God heeft gegeven, ziet eruit als een grote stift. En deze stift, als je hem openmaakt, opentrekt, dan ruikt hij ook lekker. Ik hou er wel van. Als je er dan lang aan ruikt, dan komt er vanzelf een hogere sfeer. Hè? Maar het mooie van deze stift is, als je hiermee gaat schrijven, dat lukt bijna niet. Deze stift, jouw man, ik mag me zo verder uitpakken, ik wil nu je aandacht. Waarom deze stift zo mooi is? Deze stift is niet gemaakt om kleine lijntjes te schrijven. Deze stift, mijn broers, is gemaakt om grote lijnen te trekken van 1 centimeter lang, waar een klein zielig A4'tje niet volstaat. Jouw leiderschap is niet bedoeld om kleine dingetjes in te kleuren, maar om de grote lijnen te zeggen, dit is wat God aan het doen is in mijn gezin. Dit is waar ik een punt op de horizon zie voor mijn gezin over 5 jaar. En dit zijn een aantal wegen waar we naartoe kunnen gaan. Het gaat er niet om dat jij gaat bepalen wat we elke dag eten, maar dat er elke dag gegeten kan worden. Snap je het verschil? Het gaat er niet om dat jij zegt, het is morgen maandag, we gaan een stukje lezen uit Efeze. Dat kan iedereen doen, maar dat jij een cultuur bouwt in je huis. Waarin je zegt, de Bijbel is het meest geopende boek. Niet omdat het moet, maar omdat mijn hart ernaar verlangt. Deze scepter is gemaakt om te leiden. In eerste instantie om zelf gebukt te gaan en te zeggen, Heer, zoals u dat deed ook bij de profeet, in het boek Daniel, dat er op een gegeven moment werd geschreven op de muur. Wie was de hand die daar schreef op de muur? Was het de hand van Daniel? Nee, het was de hand van een engel van God. En die schreef op de muur met een oordeel. Maar God wil ons leven schrijven. En wij geven onze scepter terug in de hand van God. En weet je hoe dat eruit ziet? Dat ziet eruit net als bij die farao, maar dan totaal anders. We gaan een stukje lezen uit het woord. Een paar stukjes verder. Het volk is van Israël ontzettend onder druk. En dan gaat God iemand roepen. Een paar stukjes verder, hoofdstuk 3. Mozes, opgegroeid in Egypte. De
Midian verhuist hij 40 jaar naar Egypte, 40 jaar in de woestijn. Hij heeft opgegroeid in de macht en de kracht van Egypte. Hij heeft gezien hoe Farao met zijn staf regeert heeft. En vervolgens moet hij 40 jaar de schaapjes behoeden. Jongens, dat is afkicken. Als je gewend bent. Het laatste wat Mozes heeft gedaan met de scepter die hij had. Weet je wat het was in Egypte? Het laatste wat hij heeft gedaan. Hij pakte die scepter terwijl hij geroepen was door God. Vanaf zijn begin al. Hij pakte die scepter en hij sloeg een Egyptenaar dood. Weet je dat? Hij had niet geleerd om om te gaan met het gezag wat God me zou geven in de toekomst. Omdat hij, zijn vader van Mozes, wie was dat? Dat was de farao zelf. En de farao heeft geleerd om te doden van zijn vader. En Mozes leerde van zijn vader. En God weet, als Mozes doorgaat in het leiderschap, dan gaat hij maar volk brengen bij Canaan. Maar dan brengt hij bij een nieuw Egypte van slavernij waar dood heerst. Maar God gaat een nieuwe scepter, een nieuwe staf geven aan Mozes. Want God weet, als hij iets verandert, dan doet hij dat goed. Oké, we gaan lezen jongens. We gaan lezen in hoofdstuk 4, vers 3 en 4. De Heer zei tegen Mozes, wat heb jij in je hand? Nou ja, elke Israëliet gaat lachen, want elke Mozes herder heeft natuurlijk een staf in zijn hand. Dus Mozes zegt, ja, ik heb een staf in mijn hand. Hij zegt, werp die op de grond. Oké. Dat is goed, weet je wel, dat is geen probleem. En dan werpt hem op de grond. En het werd een slang. En Mozes die vlucht weg. Maar de Heer zei tegen Mozes, strek je hand uit en grijp hem bij zijn staart. En hij stak zijn hand uit en greep hem vast bij de staart. En toen werd het weer een staf in zijn hand. Staf is net als een scepter een teken van autoriteit. Met die aankomt met een staf. Ja, wij kennen het eigenlijk alleen nog maar van kerst, hè, de hennetjes met die stafje. Maar een staf is een teken van autoriteit. En hier heeft Mozes die autoriteit. Maar wat zien we? God zegt, die autoriteit die je aan je handen hebt, leg het op de grond neer. Dus jongens, en dat is precies het kenmerk waar het mooie verhaal begint. Dat de autoriteit, de scepter van Farao die jij geërfd hebt van je eigen vader. Wanneer God nu tegen jou zegt, leg deze scepter van de dood, leg hem op de grond neer. Die oude scepter. En op het moment dat je dat doet, wat je niet wil, want als mannen ergens bang voor zijn, is het het verlies van de eigen macht. Oh, machteloosheid. Ken je dat gevoel? Machteloosheid. Pijnlijk, moeilijk. Dan gaat je lichaam protesteren, je hoofd gaat protesteren, je hart gaat protesteren, je wordt boos, je wordt ongeduldig, want je hebt geen macht meer. En God zegt, leg je macht af. Mozes, Teunis, Frank, mijn broer daar, Jim, Carlos, Jochem, Luc, mijn lieve broer daar. Leg je macht af. En het aparte is, op het moment dat je macht aflegt, weet je wat er dan gebeurt? Je gaat zien hoe verterend die macht is. En Mozes legt zijn macht af en hij schrikt, want hij is, het is een slang. En zo heeft hij die macht altijd gebruikt. Hij heeft die macht gebruikt als een slang om te bijten. Maar nu gaat God er omkeren, jongens. En vanmorgen wil God die autoriteit die hij in jouw leven heeft geïnstalleerd als man omkeren. Wat betekent dat? Je knielt neer voor de Heer, je pakt hem bij de staart en hij verandert. Die scepter, die wordt een staf. We ramen onze staf op. En wat gebeurt er met deze staf van Mozes? Jongens, het verhaal van de klare te zeggen. Mooi. Die staf, die verandert nieuw in een slang. Dat doet hij 3 keer. 1 keer op dat moment bij die braamstruik. 1 keertje bij de Israëlieten en 1 keer voor de farao. Hoofdstuk 7 vers 10. Als die staf op een gegeven moment in de rivier komt, dan verandert hij in bloed. En ik lees er nog eentje. Exodus 7 vers 3 en 5. Pak even met me mee. Exodus 7 vers 3 tot en met 5. Het gaat hier over autoriteit. En God zegt, maar ik zal het hart van de farao verharden. Mijn tekenen, mijn wonderen, zegt God, in het land van Egypte zal ik talrijk maken. De farao zal niet luisteren, maar ik, God dus, zal mijn hand op Egypte leggen. En mijn legers en mijn volk, de Israëlieten, uit het land wegleiden onder zware strafgerichten. Heb je man? Ga even verder.
Dan zullen de Egyptenaren weten dat ik de Heer ben als ik mijn hand over Egypte uitstrek en de Israëlieten uit hun midden wegleid. Wat zegt de Heer hier? Hij zegt, mij. Hij zegt ook, God zegt, mijn kracht is niet te delen. Ik doe hier het werk, zegt God. Duidelijk of niet? Ik dacht het wel. En dan ietsjes verder. Hoofdstuk 9, vers 22, 23. God zegt tegen Mozes. Toen zei de Heer tegen Mozes, strek uw hand uit naar de hemel en er zal in heel Egypte hagel vallen. Op de mensen en op de dieren, op al het veldgewas in Egypte. En toen strekte Mozes zijn staf naar de hemel. En de Heer gaf donder, hagel, vuur schoot naar de aarde. En de Heer liet hagel komen op het land van Egypte. De autoriteit die God heeft om te bewegen, noemt hij in zijn woord. Daarom, lieve broers, hebben wij het woord nodig om te weten waar we naartoe gaan. Hebben het woord moeten we tot ons nemen om te weten wat voor man we zijn. In welke vorm van vijfvoudige bediening je wandelt. In welke vorm de roeping is van de kinderen die je hebt. Maar vervolgens zegt God niet tegen jou, ik doe het allemaal. Nee, God zegt, het zal allemaal wat jij doet in jouw leven zijn tot mijn glorie. Maar het is wel door middel van jouw staf. God delegeert zijn verantwoordelijkheid in jouw leven. En deze staf is een staf waarin wij bewust zijn en een keuze maken om te zeggen, Heer, daar gaan we naartoe. Maar Jozua zei het zo, ik en mijn gezin, wij zullen de Heer dienen. Dat is het oude verbond. En in het nieuwe verbond gaat het zo, waar gaat het dan heen? De dochters van Filippus waren profetessen. Hoe kwamen ze? Daar. Omdat Filippus bezig was met gezinsplanning. Dan heb ik niet over hoeveel kindertjes, maar over hoe zullen mijn kinderen de Heer dienen. Wij zijn soms een beetje makkelijk. We krijgen kinderen, we hebben het in één keer zo druk. We hebben geen tijd meer om te reflecteren, geen tijd meer om na te denken. We doen eigenlijk gewoon wat we denken, dagdagelijks, wat goed is. En wat krijg je dan? Als je dat altijd doet, krijg je het product van dagdagelijks offer. Maar vanmorgen wil ik iets anders neerleggen. Visie. Waar ga jij heen? Even los van je gezin. Waar sta jij over 5 jaar? Waar sta jij aan het einde van 5 jaar? Als je dat niet weet, ben je niet meer gewoon aan het hiphoppen. Met die ronddarrelen. Als je niet weet waar je heen gaat, maar God wil jou een visie geven. Waar ga je heen over 5 jaar? Waar sta je over 10 jaar? Waar sta je over 30 jaar? Als je dat weet, weet je ook hoe je gezin leiding kan geven. Dan weet je ook welke cultuur je wil. En dat ga je niet zomaar doen, maar dan moet je gewoon, grappig, het moet zijn. Dan kun je een dag verpakken. En ik zal jaren geleden, ik ben opgegroeid met een man in mijn kerk, Leo Kuiper heette die was fan van Bill Hybels en die zei altijd visie. Weet je, als iets, het beste antwoord was naast die Jezus op de zonneschool was het woord visie. Weet je, zo ben ik toen opgegroeid als tiener. En op een gegeven moment ben ik wat ouder en Johanna en ik die waren net getrouwd. En zei schat, we moeten een visie hebben voor ons huwelijk. Waar gaan we heen? We weten het gewoon niet. En toen zijn we een weekend weg geweest en hebben we volgens mij een zaterdag gepakt om daarmee aan de slag te gaan. Jongens, dat is mooi. Maar we begonnen even iets anders. Ik zal gewoon eerlijk zijn. Want dit is een mooi verhaal, het begint iets anders. Een mooi einde, een pittig begin. We waren daar, Jan had iets heel moois uitgekozen. Een weekendje met een jacuzzi, een huisje met een jacuzzi. Oh, schitterend. Nou, ik ben net getrouwd, je weet hoe dat gaat. Champagne erbij, fantastische avond. Maar weer visie. Ja, goede vrouw getrouwd. Maar in ieder geval, dus we hadden zo, en die dag daarna, een hele heerlijke avond gehad. Die dag daarna zouden we, dit is natuurlijk het mooiste verhaal voor die mannen, hè. Van de mooiste begin. Maar die dag daarna zouden we dus uit het huisje. En toen had God op de emmer gezegd, je moet eerlijk gaan worden. Je moet eerlijk gaan worden over je seksleven. We waren al getrouwd, maar ik had niet alles verteld. Omdat ik dacht van weet je, ik wil mijn vrouw niet beschadigen. Ik beleid het van, God doe het is goed zo.
En ik zat ermee. En ik ja, ik moet het wel gewoon doen. Ik had ook een aanwijzing gehad van de vriend dat het echt gewoon goed was om te doen. Oké. En op dat moment, toen we daarheen gingen, naar die plaats die we hadden gereserveerd, een soort hokje voor onszelf, om er lekker over visie te hebben. Toen hebben we voor de eerste keer echt een soort ruzie gehad. Nou, als je ons een beetje kent, als we ruzie maken, dat lukt ons eigenlijk niet. Maar dat was de eerste keer dat ik echt zacht was. En ik voelde, gewoon diep van binnen, zo'n rot gevoel. En ik uitte dat aan. En zij was niet blij en ik kon er gewoon niet omheen. En dat had daar gewoon mee te maken. Dat de duivel gewoon aan het stoken was. Want hij wist, als zij verder gaan op dit pad, dan zijn ze op een gegeven moment, in de kracht van God, zijn ze niet te stoppen. Laat ik dat nu gewoon morgen. En we hadden echt bijna ruzie en dan lag het mij. En ik heb daarna, voordat we begonnen, ik denk, oh man, we gaan nadenken over de toekomst. En al die leugens komen op je af. Als je nu vertelt wie je werkelijk bent op het gebied van seksualiteit, dan heb je geen goede dag meer. En ik denk, kijk, ik ga het toch maar doen, want ik kan gewoon überhaupt geen goede dag maken als het zo knaagt. Dat is de Heilige Geest. Maar dan heb je het al 2 weken uitgesteld, hè. Dus ik heb het verteld. Ik zei, joh, ik heb daar een porno gekeken, ik vind dat moeilijk. En zo, ik kan dat nooit eerder vertellen. Dat was echt, het was moeilijk om dat te vertellen. Ik had er voor groepen staan van 500 man om te preken. Maar dit was veel moeilijker. Want als je preekt kun je iets van God laten zien. En misschien ook iets van jezelf. Maar toen kon ik nergens heen, want je vrouw kijkt je aan. En je ziet gewoon met elk woord wat je zegt, doe je haar pijn. En mijn idee van die dag gaat steeds verder weg. Ik had alles gezegd, ze had me vergeven. Ik was opgelucht en blij inmiddels. En ik dacht, oh heerlijk. Dat is het, hè. Dat is het. Je wordt dan blij en opgelucht. Alleen, hoe is je vrouw erop? Nou, misschien dat Jan daar ooit nog eens een keer wat van gaat vertellen. Maar we konden in ieder geval een moment nemen om echt met die visie bezig te zijn. En dat was zo krachtig. We hebben toen een paar vellen papier gepakt. En zeiden, waar gaan we heen? Wat willen we? We zijn gaan bidden samen. We hebben profetische woorden erbij gepakt. Hoe heeft God nu al gesproken? Tot hiertoe. Zodat we verder kunnen plannen. Welke gaven, welke persoonlijkheid hebben we? En hoe passen we in het geheel? En dan hebben we vervolgens dat bij elkaar gebracht. En nagedacht, waar staan we over 5 jaar? Waar staan we over 30 jaar? Als wij zo meteen 60, 65 zijn, hoe ziet ons leven er dan uit bij de gratie van hoe we God op dit moment hebben leren kennen? En sinds dat moment is er lijn gekomen in ons leven. Is dag niet meer een gewone dag, maar zien we hoe bepaalde keuzes die we maken worden strategisch. En God komt daarin. Want God houdt van mensen die een bepaald doel hebben. Mozes is vanaf het begin af aan al vrijgezet voor een bepaald doel. En hij heeft de woestijn nodig gehad, 40 jaar, om daar vervolgens ook te komen, om geroepen te kunnen worden. Wij mogen deze staf die God ons heeft gegeven, gebruiken om zelf een lijn neer te zetten in onze leven. Ebenezer, tot hiertoe heeft God ons gebracht. En deze staf, kijk, als je een scepter hebt en je vrouw heeft een bepaalde achtergrond, dan sla je op die achtergrond en het gaat kapot. En sommigen van ons hebben hele krachtige vrouwen getrouwd die nooit iets hebben meegemaakt, maar de meeste van ons hebben een vrouw die links of rechts wel iets heeft meegemaakt dat je denkt van oké, dat is gewoon duivels geweest. Je hebt er niks aan kunnen doen, maar het overkwam je wel. En dan is deze staf gebruiken we om het verleden niet te herschrijven, dat kunnen we, maar we kunnen het wel vervullen met de Heilige Geest. En wij als mannen, en ik als man werd uitgedaagd om met je vrouw terug te gaan naar haar verleden. En dan samen die vraag te stellen, Heer Jezus, waar was u op dat moment? Weet je waarom we dat nooit doen? Omdat we niet geleerd hebben van onze eigen vader. Omdat hij dat niet deed bij je eigen moeder. Maar vanmorgen wil God jou door deze dingen leren hoe jij jouw generatie kan opbouwen. Want in jou heeft God iemand gemaakt die zegt ik wil bouwen. In jou zit die stem die zegt als ik kan kiezen, dan kies ik om te bouwen en niet af te breken. Maar je hebt te vaak met een scepter lopen zwaaien kapot gemaakt. Maar nu heb je een visionaire staf gekregen. En het mooie van deze stift heeft niet alleen een dikke punt die je niet kan gebruiken voor kleine details waar je niet op hoeft te lijden. Nee, deze staf is ook gemaakt dat je hem kan gebruiken tot je 90ste. Ja, maar hij gaat op een gegeven moment op. Ja, maar hij is naar vulbaar. Dit is ook niet het ding. Je moet hem wel gebruiken, maar niet elke dag. Dan gaat hij kapot. Maar deze gebruik je 1 keer in het jaar, 1 keer in de 5 jaar, 1 keer in de 10 jaar. Om de grote lijnen te doen. En dan ergens te verbergen, terug te pakken. Daar is het voor bedoeld.
om jouw vrouw en jouw kinderen te leiden naar die grazige weiden die God heeft bedoeld. Waar zijn dan die grazige weiden? Ja, vandaag dat we het eten hebben, maar over 10 jaar. Waar sta jij? Hoe heeft God gesproken? En dan ga je gewoon op je knieën en zeggen, Heer, help mij. Ik zal nog een voorbeeld geven. Kijk, visie schrijven betekent dat je geloof hebt in God. Dat Hij de toekomst in de hand heeft. Pak je het. Op het moment dat je bezig gaat met een visie, dan zeg je tegen de hemelse gewesten, ik geloof dat God autoriteit heeft gegeven. Dat Hij mij inspireert. En dat God gaat openbaren in de toekomst datgene wat Hij ook waar gaat maken. Dus met het moment dat je daarmee bezig gaat, ontstaat er geloof in de autoriteit die God jou heeft gegeven en in jouw gezin. En ga je niet meer van het ongeloof van dag tot dag verder. Van, oh, wat is het leven zwaar. Maar zeg, het leven zal best wel zwaar zijn. Maar ik zie door dit dal wel een punt waar we naartoe gaan. En mijn God is met mij. En met mijn gezin. En hier gaan we naartoe. Ja, dat is niks zo sexy als een man die weet waar hij naartoe gaat. Voor je eigen vrouw. Als je zegt, ik wil gewoon goede seks. Maar ik wil ook dat mijn vrouw zich helemaal kan geven naar het hart in wie ik ben. Dan moet je een man zijn die dat ook iemand is aan wie ze het makkelijk kan geven. Op het moment dat je hem opeisen, dan ben je als die farao. Op het moment dat je een weg neerzet en zegt tegen je vrouw, vrouw, dit is de gouden weg. Zo ervaart ze dat, waar jij overheen mag lopen. Dan kijkt die vrouw tegen je, laten we samen gaan, lieve man. Wat wil je, een vrouw die haar eigen weg moet hakken? Of dat je zegt van, vrouw, weet je wel, als er een gat is, ik ga erop liggen en loop maar gerust over me heen. Want die vrouw zegt, oh, maar dat kan ik niet, ik ben met je getrouwd. We gaan samen eroverheen stappen. Op het moment dat wij onze vrouw gaan leren dienen, kunnen wij ook die vrouw helpen om zich te onderwerpen aan ons gezag. Er zijn zo vaak al vrouwen geweest die zeggen, oh ja, mijn man, ja, zus, mijn man zo. En dan zeg je tegen deze vrouw, heb je al geleerd om je te onderwerpen aan je man? Ik ben blij dat het gelukkig een beetje in de Bijbel staat, maar de hele maatschappij nu zegt, jij brengt mijn carrière als vrouw. Ik zeg, in eerste instantie moet je als vrouw leren om je te onderwerpen aan je man. Leren. In genade. Maar wij als mannen vandaag. Weet je wat? Als jij wil dat jouw vrouw de mooiste vrouw wordt op aarde. En ik geloof dat is jouw bouwend hart. Heb je wel eens nagedacht. Welke vrouw in Nederland. Van mijn part in Europa. Van mijn part in de wereld. Zo ontzettend geestelijk mooi is. Dat jij die vrouw wil koppelen aan jouw vrouw. Zodat zij kan groeien. Verder dan je ooit hebt gedacht. Ik denk het niet. Ik denk dat je dat nooit hebt gedacht. Maar dit is het begin. Niet alleen van deze gedachte. Maar op het moment dat je nu deze gedachte pakt. Dan is het eigenlijk. Dan kopieer je het gedrag. Maar ik wil op het moment dat je met deze stift aan de slag gaat. Met deze staf. Dat het in jouw hart komt. Dat jij als leider je identiteit gaat bouwen op Jezus Christus. En zijn gedachten gaat hebben. Die zullen nog krachtiger zijn dan het ene stukje wat ik nu deel. Want de schatten die God aan mij heeft gegeven, kan ik wel met je delen. Maar ik wil dat je zelf een schatgraver wordt voor jouw gezin. Want er zijn schatten te graven in de akker die God jou heeft gegeven, die nog begraven liggen. En je moet niet gaan slaan, niet meer gaan slaan op die grond, maar je moet gaan scheppen. En gaan kijken, Heer, wat heeft u in die akker verborgen? En die koopman in de Bijbel, die verkoopt alles, omdat hij weet dat ik een parel in mijn akker. En ik vertel je, elk kind wat je hebt gekregen, is meer dan een parel in die akker. En dat is helemaal niet erg, om een keer met je vrouw te zeggen. En zo, ik denk, dat is misschien ook wel meteen wat voor ons. Om te zeggen, joh, wij gaan dit jaar een dag, minimaal een dagdeel, met beter is gewoon lekker weg. Gebruiken om God te zoeken voor de grote lijn. Dan neem je deze mee. En zeg, Heer, wat is de bedoeling voor onze kinderen? En hoe gaan wij een lijn neerzetten en onze kinderen kunnen floreren, kunnen groeien? Okay. En het mooie is, staat in Hebreeën 13 vers 8. Heer Jezus is gisteren, heden, dezelfde tot in eeuwigheid. Weet je, Mozes die schreef de eerste 5 boeken, werden geschreven in de Bijbel, uit de Torah, werden door Mozes geschreven.
Interessant, hè? Niet door de farao. De farao kwam er wel in voor. Maar het was de staf die leiding gaf. De eerste honderden, de eerste duizenden woorden van het woord. Ja. Ja, dat is mooi. Kijk of de Heer nog wat meer wil zeggen. Ja. Wat ik wel mooi vind. Die stift die we hier hebben. Je kan er niet klein mee schrijven, alleen maar groot. Maar we doen het ook. Niet alleen in geloof, maar ook zo groot. Dat de hemel mee kan kijken, jongens. Kijk, demonen wil jouw leven kapot maken. En die bevestigen dat zo'n staf mooi is. Maar op het moment dat je deze pen gaat hanteren, zul je merken dat God invulling geeft. Visie voor je leven. We hebben hem gesnapt, hè? Van deze. Ik heb hem maar voorbij gezet, Vaderdag, schrijfgeschiedenis. Eigenlijk was ik het niet mee eens, maar dat bekte lekkerder, hè? Schrijfgeschiedenis. Beter zou zijn, geestelijk gezien, teken de toekomst. Maar ja, dat bekte minder lekker dus. Hè? Zo gaat het af en toe. Beetje promotie. En we gaan staan, jongens. We gaan God toegang geven. We gaan God toegang geven. Zo, een zacht muziekje alsjeblieft. Ik ga symbolisch achter de mannen staan. Kijken of de microfoon doet. Ik ervoer dat ik mocht bidden voor eigenlijk plaatsvervangende vergeving mocht vragen. Namens de vrouwen die in het leven van jullie mannen zijn geweest. Die dat vertrouwen waar Jochem over heeft gesproken. Wat God geeft en niet terug eist op het moment dat het moeilijk wordt. Ik vraag plaatsvervangende vergeving voor wantrouwen en voor hardheid in de harten van de vrouwen. Heer, wilt u mij plaatsvervangend vergeven, Vader? En, wilt u deze vrouwen ook bedekken met uw bloed? Heer, zodat het vertrouwen hersteld wordt, Heer. Dat het vertrouwen is ongelimiteerd vanuit u, Heer. En ook als vrouwen, Heer, mogen we dat geven aan de man. Zodat ze er ook echt vooruit kunnen gaan. En niet elke keer weer terug hoeven te kijken. En een stap terug hoeven te doen, maar gewoon vooruit kunnen lopen, Heer. Ik bid ook, Heer, voor genezing van het vertrouwen in de gezinnen, in de huwelijken. En voor een dieper besef, Heer, van wat vergeving is en wat genezing is. Heer, wilt u met uw zalfolie komen, Heer, om de wonden te vullen met uw zalfolie, te voorkomen genezing in de naam van Jezus. Heer, het is zo'n mooie toekomst, Heer. En ik verbreek alle banden, Heer, die deze mannen nog weerhouden, Heer, om in een bestemming te wandelen. In de naam van Jezus, Heer. Ik kom met uw vuur, Heer, vul ze opnieuw, Heer. En dank u voor in de naam van de Heer Jezus.